is het Benny Blaffelje, Jeste Wierum. Woe! De bijen zitten mooi droeg in Tjerken. De buienradar jouwt weinig hoop. Hij komt tot 2 uur. Ja joh, dat ziet er niet goed uit. Maar toch moeten ze maar los. De stem van Loetje Wierum is skreeuwend door Hans Brands en Peter Siebinga. Hij skreeuwde muziek en had ook een rol in het stuk. Dat kind loeder. Kun je mij verstaan? Wij vinden de stem van Loetje Wierum. De roeker uit het Radenbosk. Het verhaal is, de jury komt naar Loetje Wierum. Haalt het de volgende ronde? Zitten ze erbij? Dat is onze jury. Dat bepalen wij. Oh ja, dacht hij hem dat? Dacht hij dat Jim bepaalt hoe dit verhaal aanrint? Ik weet het wel zeker. Wij zijn de jury en wij... En gelukkig wordt er zongen toch Hikke en Hikke is heel goed. Hikke is eigenlijk de enige die het wat kan in Loetje Wierum. Maar ja, Hikke gaat toch een stem heen. Dus moeten de broertjes en zusjes van Hikke het maar oplossen. Liek het. Zit in die cel, ik ken dit. Ik ken dit. Wij kennen dit. Eigenlijk is mijn uitgangspunt muzikaal altijd hetzelfde. Dat is een grut verskaat, om veskes, om poppy-stijlen. En dat ze echt lekker wat om tekstbehandeling doen kunnen. Echt lekker songbare veskes. En het komt echt weer hier een beetje de idee, omdat de vorm van muziek en doen de band altijd heel bot helpt, dat we stevig het in de muziek zetten, zodat we een stevige vorm voor deze band maatje kunnen. Dit kennen wij en dit kennen wij. Sinds Jim die zelfs, ik ken dit. Oh jee. En wij dachten nog wel dat wij niks konden. Ja. Maar wij kennen je volle meer dan dat wij dachten dat wij konden. Ik ken dit. Ik ken dit. De stem van Loetje Wierum gaat in première op 23 juni.